Nederlands kampioen sms'en. Hij verstuurt er miljoenen per dag. Jeroen van Glabbeek van CM, leuk dat je er bent. 100 per seconde ongeveer, hè? Ja, een gemiddelde seconde wel, ja. Ongelooflijk. Ja. En waar gaan die allemaal naartoe? Wereldwijd ten eerste. En als je kijkt in Nederland, wat bekend is, is de banken die bijvoorbeeld tandcode sturen of tv-programma's dat je kunt stemmen of Parkmobile dat je met parkeren kan regelen. Zorg heel veel met afspraakreminders. Eigenlijk de gemiddelde Nederlander heeft wel 8 diensten onbewust van CM waar die dan mee te maken krijgt. SMS is een groeibusiness. Dat groeit nog gewoon gigantisch. Want welke CM, welke SMS-business doe jij, Jeroen? Heel veel tv-programma's, radioprogramma's, DigiD voor de overheid, codes voor de banken, saldo-wallers, mensenbanken, voor goede doelen, parkeren, tandarts, sms'jes. Google. Ja, dat wereldwijd. We hebben CM Telecom, daar hebben we ooit 80, 90 miljoen omzet mee gemaakt, nog steeds, hè, dat is steeds goed naar 10% per jaar. Maar we denken dat payments veel groter wordt. Alle mensen betalen elke dag en alle bedrijven zijn daarmee bezig. En hoe dat gaat heel erg veranderen de komende 5 jaar. Dus over 5 jaar heb je geen acceptgiro's meer, je hebt geen bankpas meer bij, waarschijnlijk ook geen contant geld meer. En ja, alle bedrijven moeten daar nu eens mee en dat vraagt om nieuwe technologie. En CM is vastbesloten om die technologie te gaan leveren en een slag te slaan met die verandering die op komst is. Een belangrijk ding is Ideal QR, dat is eigenlijk een nieuwe manier van betalen. Dat is een QR-code op een factuur, QR-code op een kassabon. En dan kunnen mensen, dat wordt nou ingebouwd in alle apps van ABN en Rabo en ING, kunnen mensen met 1 foto klikken. En dat hebben jullie gemaakt? Ja, CM heeft dat mee. Dus ook gewoon eredivisie product eigenlijk, gewoon van alle banken ga je nu met je QR-code van Ideal, hebben ze jullie voor gebruikt. Ja, technisch is het natuurlijk heel interessant, maar vooral dat je de naam Ideal eraan kan koppelen is natuurlijk veel belangrijk. Het vertrouwen van de mensen is bij betalen natuurlijk heel belangrijk en Ideal is een supermerk. En identity, daar zijn we veel mee bezig. Hè. Dus we hebben dat techniekje van de banken overgenomen dat je dus kan kijken met IDIN wie logt erin op je site. Dat je zeker weet hoe oud iemand is, wat is zijn naam, adres, waar woont hij. Dat kunnen we nou verkopen aan verzekeraars en webwinkels. En dat maakt, ja, dat lost eigenlijk identiteitsfraude op internet op. CM is de eerste DISP, hè, de eerste Digital Identity Service Provider. Je hebt ook wat allerlei overnames gemaakt. Hè? Je waren in België, geloof ik, hadden jullie gestart. Wat hebben jullie allemaal voor bedrijven gekocht? Nou, afgelopen jaar, 2015, hebben we een aantal bedrijven in Duitsland overgenomen en samengevoegd. Op iets van online sms. En er is ook een hele leuke innovatieve bedrijven bij die ook een grote klant hebben en ook een internationaal karakter hebben. Eigenlijk alles om mobile business voor onze klanten beter mogelijk te maken. Je doet de ene aankoop naar de andere. Je hebt gewoon een paar mensen die voortdurend bezig zijn met acquisitie. Welke bedrijven heb je nu weer? Vandaag zit ik ook weer met allerlei nieuwe klanten. Van welk bedrijf was dat? Ja, we hebben een maand geleden aangekondigd dat we DocData Payments hebben overgenomen. Dat is een goed betaalbedrijf in Nederland, in Utrecht. Van Ingram? Van Ingram Micro, ja. En DocData heeft natuurlijk ook een hele geschiedenis, ooit beursgenoteerd geweest. En ja, die hebben hele mooie klanten en vandaag hebben we 25 van die klanten uitgenodigd. Wat doe je nou tegenwoordig in China? We hebben in China 2 kantoren en we verkopen veel in China. Veel bedrijven die grote marketingcampagnes doen, de sms-markt, de landingpages. En ook veel Chinese bedrijven die zaken doen buiten China. Die dus exporteren naar Midden-Oosten en zo. Daar doen we dan ook mobile marketing en payments voor. Oké, NAC, Eredivisie, what's next? Europees voetbal. Succes ermee, dankjewel.